energietransitie, dus gewoon van warmte tot hoe gaan we met fossiel en wind op zee. Dat zijn enorme investeringen en daar horen ook bij omscholing van de mensen die dat doen, wie gaan dat werk straks doen. Twee, alles rondom bereikbaarheid. De oeververbinding is natuurlijk een heel belangrijke die er is. En voor de rest is bouwen, vooral in de steden, opdat we ook gewoon onze politieagenten en leraren en verpleegkundigen hier een plek in de stad geven. Want je merkt wel dat dat heel erg begint te wringen. Dus dat zijn specifiek dingen die voor Rotterdam en de Rotterdamse regio van enorm belang zijn. Ja, en nu maar hopen dat er iets terug te vinden valt in die miljoenennota. Nou is er wel wat uitgelekt, hè? Er komt de investeringsfonds. Alleen hoe het er concreet uit gaat zien en hoe groot die bedragen zijn is nog niet bekend. Nee, daar ben ik heel benieuwd naar. Want juist van belang voor ons zal zijn dat het snel beschikbaar is. En dat het een beetje niet in die gebruikelijke schotjes. Dit is voor openbaar vervoer en dit is voor wegen en dit is voor energie. Maar juist is zeg maar, kunnen we dat een beetje in samenhang doen. Want zo zit de wereld wel in elkaar. Ja, nou lekt er altijd heel veel uit van die miljoenennota. Maar dat soort details zijn hier nog niet naar binnen gekomen. Nee, en wat ik ervan lees is ook dat ze binnen het Rijk ook nog aan het kijken zijn hoe verhoudt zich dat fonds nu tot wat we aan normaal beleid hebben. Dus daar ben ik echt benieuwd wat er uit gaat komen. Dat is van groot belang voor onze stad.